Ja jongens, jullie zien het. We hebben weer een oplegger, want we hebben een nieuw project gekocht. En die gaan we ophalen. Mijn grote vriend Shorts is er weer bij. Ja, want zonder Shorts halen we geen project op. Als het goed is, hebben jullie hem al gezien in de vorige vlog. Nou, ik ben echt benieuwd hoe die uiteindelijk gaat uitpakken. Want ja, we hebben hem al aanbetaald. We gaan hem nu dus ophalen. Ja, ik zie jullie gewoon daar. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Mijn oog was dus gevallen op de GLA 45. En hier staat hij dan. We gaan hem nu opladen met Georgie. Jongens, ik ben zo excited. We hebben gewoon een nieuw project gekocht, de GLA 45. En dit ding is echt sick. Hij is super fout, zwart op zwart, mat zwart met glanszwarte delen. We weten inmiddels wel dat hij start. Hij verliest geen koelvloeistof, wat super nice is. Dat betekent dus dat de koelers die voor in de auto zitten nog intact zijn. We hebben natuurlijk wel een risicootje genomen met dat de auto dus gevrept is. We weten niet wat voor onderliggende schades die auto heeft. Maar wel heeft de vrep de auto wel beschermd op een paar plekken. Hé, de koplamp werkt. Wel heel veel velgschades en zo. Hij heeft dus ook lekke banden. Wat een apparaat, jongens. Kan ik anders zeggen. Ik ben echt super excited om hier aan te beginnen. Want we hebben dus een klein optelsommetje gemaakt. En wij denken dus dat het wel gewoon haalbaar is om deze auto goed te bouwen. Zonder dat je echt te veel geld erin moet stoppen. Nou, ik zou zeggen, laat hem gaan opladen. En naar de werkplaats brengen. Mijn handjes jeuken, jongens. Ik wil er zo graag aan beginnen. Ik ga mijn eerste meters maken, denk ik. In mijn nieuwe auto. Ja, ik moet wel gelijk tanken. Dit ding gaat automatisch zoeken naar tankstations. Sick. Oh, dan gaan we, jongens, de eerste meters. Oh, hij stuurt wel heel erg zwart. Collision, Prevention, SS Plus, function niet beschikbaar. Stuurbekrachtigingsstoring, zie handleiding. Begint goed, begint goed. Valt nog mee, maar hij rijdt dus wel, dat is top. Interieurtje zit lekker hoor. Maar ik denk dat ik het aan de Professional ga overlaten, het opladen van die auto. Want Georgie heeft het al 100 keer gedaan. George, jouw taak. Ik ga je helpen met begeleiden. Oh, die wielen staan schuin onder de auto. Zo. Langzaam, een beetje naar links. Ja. Oeh, ja, kom maar. Zal ik even de andere kant kijken? Ja, dit gaat top. Dit gaat goed. Een beetje naar links, George. Moet hem lieren. ik heb de sleepoog zien zitten achterin. Ah, we komen er wel. Ja, gaat goed, gaat goed. Ga maar. Ja, je bent er. Georgie, dit ding klinkt sick. Wat wil je allemaal checken? Die knopje vooruit laat, maar... die klep doet het niet. Je hoort hem rammelen. Maar ook de ruitenwisser doet het niet. Ja, stond hij met de motorkap open staat. Ik zat de hele tijd aan die hendel te trekken van die ruitenwisser, dus de motorkap staat open, dat is het. Maar waarom denk je dat hij niet erop wilde rijden? Het is niet veel druk. Het is heel te stijl. Ja, oh ja, en die wielen staan schuin. Allemaal storingen. Ja, collision storing houdt in dat hij gewoon een flinke klapper heeft gehad. Volgens mij ben je er zelf verliefd op geworden. We gaan hem nu even vastzetten op de oprijwagen. Neem hem mee naar de werkplaats. Dan zie ik jullie daar. Ik wil eigenlijk gewoon meteen beginnen met strippen van die panelen. Wrap eraf. En dan kunnen we een inschatting maken in wat het allemaal gaat kosten. Echt precies daadwerkelijk. Gaatje hè? Vingering. Oh yeah, daar gaan we. Op naar de werkplaats. Met ons nieuw project. Hij is te zwak hè? Doe die blower uit. Oh wat? Oh wat? Nog 2. Hij doet wel wat. Maar hij gaat niet aan. Super vaag. Nou jongens, er moest een hele spinnenweb aan startkabels aan de pas komen. Want die dunne Action startkabels, jongen. Troep. Je kan er niet eens mee een GLA op starten. Die massa is gewoon te dun. Die plus is te dun. Je moet die gewoon eigenlijk gewoon niet kopen. Ja, tenzij je een iGo of zo hebt. Ja, dan heb je er wat aan. Blij dat hij eraf komt. We zijn een beauty rijker. Voor de mensen die ons al langer volgen, ook op Instagram, twins.tv_, die weten dat wij in het verleden een A45 hebben gehad. Dit is dan de GLA crossover, iets hoger, iets vetter, 20 inch wielen maar liefst jongens. Ik zou zeggen, genoeg gesproken. Laten we het beestje op de brug zetten en omhoog doen, want ik ben benieuwd
wat de werkelijke schade is. Mogelijk is er nog iets verborgen hieronder. Daar gaan we zo achter komen. Let's go. Ook heb jij een accu vervangen, want de accu was defect. Zo heeft deze dus een aero-pakket, carbon spiegelkappen, panoramadak, kuipstoelen, groot scherm en een gestikt dashboard met rode stiksels. De Mercedes staat nu op de brug. Het is dan ook tijd om nu de onderdelen te gaan demonteren en te kijken wat we allemaal nodig hebben voor herstel. Zo zijn we al begonnen met lijstjes maken. En we weten natuurlijk niet wat de onderliggende schade is. We gaan nu de bumper demonteren, zijschijven demonteren. Let's go. Wat me gelijk opvalt, dit ding is gigantisch vies. Het is echt ongelooflijk. Remmen helemaal versleten. Misschien heeft hij daarom een klappen gehad. Ja, deze zijn eigenlijk niet geperforeerd helemaal doorheen, maar gewoon kleine puntjes ingeboord. En die dingen zijn helemaal afgesleten. Mega rand op de remschijf. De remblokken versleten. Ja, heeft een remmenjob nodig. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip it down to a million. I don't like to brag, but I'm really on. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. 3, 2, 1. I don't like to brag, but I'm really on. It's a new day, days been new. Been a decade since I made it out of rent too. We some owners, baby, we don't got no rent due. My trick, but my wife, you like the trick too. De voorbumper is zojuist gedemonteerd door ons. En tot onze verbazing valt de schade reuze mee. Eigenlijk een beetje zoals we hem hadden verwacht. Ja, de dure dingen zoals een voorbumper compleet hebben we toch wel gezien. Gebruikt begint het wel bij 2700 euro met alles op en eraan. De koplamp is ongeveer nieuw, origineel 1000 euro per stuk. Ook hebben we gezien dat er nog een aantal kleine sensoren stuk zijn. Ook van de sproeier, de pomp van de sproeier, de leidingen naar de sproeier toe. Al met al, het valt nu nog mee. In een andere aflevering gaan we natuurlijk de wrap eraf halen. Waar ik benieuwd ben of er misschien mogelijk kleurverschil in de auto zit. Daar ben ik ontzettend benieuwd naar. Soms willen mensen nog wel eens een auto wrappen als die lelijk gespoten is. Of helemaal niet gespoten, alleen gerepareerd, dat kan natuurlijk ook. Dus hierin hebben we een mega risico genomen door een auto te kopen die gewrapt is. Maar daar gaan we in de volgende aflevering alles over vertellen. Ook hebben we gezien dat we mega veel geluk hebben gehad. Want hier zit je crash sensor. En die zit tegen je bumperbalk aan, hier aan de achterkant. En als die een nog hardere klap had gehad, dan was ons dashboard airbag ook uitgegaan. En ook ons stuur airbag. En misschien ook wel de knie airbag. En dan heb je nog hogere kostenpost. Dus daar hebben we best wel mazzel in gehad. Zou jij iets op een koplamp demonteren? Regel ik. Jij bent mijn rechterhand, toch? Pak jij eens een schroevendraaier. Als je een koplamp dus nieuw koopt of gebruikt koopt, zitten vaak de modules er niet bij. Dit is eigenlijk omdat je een blanco koplamp kan krijgen en die is vele malen goedkoper dan een koplamp compleet. Zoals je ziet hebben wij dus ook het Intelligence Light System. Yo, duur woordje jongen. Maar ja, dan kan je je wel bedenken dat die modules extreem duur zijn. En ik hoop dat ze bij ons dan nog gewoon werken. En dan kunnen we gewoon alles overzetten in onze nieuwe koplampen. Het zijn wel mooie dingen, hè? Maar wat dure jetsers. Ik weet niet of we die nog nodig gaan hebben. Altijd goed om dingen te bewaren. Ik zou zeggen, gewoon die koplamp eraan kitten en gaan. Malas. En dan hoor ik jullie denken, hoe weet je nou straks hoe de auto in elkaar moet? Ervaring. Alles hoe het uit elkaar gaat, zo gaat het ook weer in elkaar. Alleen dan andersom. En uiteraard maken we verschillende bakjes met schroefjes en boutjes waar alles vandaan komt. Zo hebben we een voorbumper met wielkuipen en een apart bakje voor de koplampen.
En zo ziet de AMG er in één keer veel stuk beter uit, hè? Ze zegt, motorkap dicht. En gaan we niet meer aan. Echt, we kregen een hartverzakking. We dachten, wat hebben wij gekocht? Check dit. Zoals je hier kan zien, lijkt het van bovenaf alsof hij uit de body is gescheurd. Dus de drager. Ja, we keken zo van bovenaf en we zagen dus gewoon een los hoekje hier. En toen dachten we, ja, daar is de kat in de zak. Ja, toen dachten we, nee. En toen gingen we het vergelijken en hier ook. Hier zit hij ook gewoon identiek. Dus. Dat is toch wel heel vaag gedaan. Als je dat zo van boven ziet, dan zou je dan zeggen, het klopt gewoon niet of zo, hè? Nou, gelukkig... En jij hebt bijna je hart gebroken. Ja, nee. We gaan nu gewoon door, uiteraard met het loshalen van de zijschermen, waar we eigenlijk mee bezig waren. Het gaat vlot, het gaat eigenlijk best wel goed. We krijgen al bijna het gevoel dat het al bijna weer klaar is, jongens, dit project. Want we hebben natuurlijk een BMW 1-serie gedaan. Heb je hem nog niet gezien? Check hem even, want daar hebben we ook een playlist van. En het gekke daarvan was, die hele auto lag compleet in de kreukels, maar echt lijp in de kreukels. En het was gewoon een schroefschade, hè. Er was geen rechtwerk aan te pas. Bumperbalken die er gewoon eenvoudig ingleden. Dus dat was super nice. En deze heeft het gewoon allemaal niet nodig, hè. Kleine meevaller allemaal. Eén ding heb ik wel al gezien, dat de ruitsproeierreservoir dus uit zijn plekje is gesprongen. Dus ja, dit is gewoon een kwestie van terugzetten op zijn plek en dan... Ja, het is een beetje ontwricht, hè. That's it. Ik zou zeggen, nieuwe stuurstang erop en gassen maar, jongens. Let's go. Wat kan een auto in een paar uur tijd flink veranderen? Daar staan we dan, voor een compleet gestripte GLA 45 AMG. Jullie hebben me zojuist gezien met de slijptol. Ik heb namelijk de zijschermen even afgeslepen. Dit om even ons makkelijk te maken om te kijken of daadwerkelijk de schade is. In de toekomst moeten we natuurlijk de binnenste bouwers nog even op een nette manier losmaken. Maar dat hoeft nu op dit moment niet. We moesten sowieso de zijschermen vervangen. Dus dan maar even makkelijk om even te noteren wat we nodig hebben. Gewoon eraf slijpen. Zoals jullie kunnen zien hebben we de voorbumper dus ook eventjes gedemonteerd. Om te kijken welke onderdelen nog heel zijn, welke onderdelen los willen. Zo is bijvoorbeeld aftermarket grill ingegaan. Deze dan ook op verschillende plekken gekit. Gelukkig heb ik de kit kunnen losmaken van de bumpersteun, waardoor we die kunnen behouden. Daarnaast is de voorbumper gewoon eigenlijk een klein stukje wat kapot is. Ook simpelweg vervangbaar. Daarnaast moeten we natuurlijk nog wel bedenken met welke grill we willen gaan in de toekomst. Willen we een Panamericana of willen we een originele? Wij vinden de originele ook best wel mooi eigenlijk. En die heeft namelijk ook nog een ander voordeel. Dat je koelerpakket eigenlijk ten alle tijde beter wordt beschermd. Bij de Panamericana is het zo dat er heel veel uitsparing is. Waardoor er heel veel kans op dat er een steen doorheen gaat. En gewoon je radiateur stuk maakt. En dat wil je gewoon eigenlijk niet. Ja, daarnaast zijn de koplampen dus stuk. Gelukkig zijn de modules er nog wel aanwezig. We weten nog niet of de modules goed zijn. Daar zullen we achterkomen op het moment als we de koplampen weer gaan monteren. Kabelboom is intact. Framerails die aan de bovenkant lopen. Deze is recht. Deze ook. Alleen hij is dan wel helaas een beetje krom. Maar daar gaan we natuurlijk in de toekomst wat aan veranderen. Daar hebben we speciaal gereedschap voor. En dat is iets waar jullie ook naar uit moeten kijken. En natuurlijk, ja, een stukje wielophangen wat we nog moeten doen. Wrap moet er nog af. Dus genoeg content aan deze auto. Uiteraard wordt hij niet opnieuw gewrapt. Ja, misschien wel. Maar eerst gaat hij naar de spuiterij. Dus ja, ik kijk ontzettend naar uit om straks het ding weer in elkaar te zetten. Maar eerst is het voor ons belangrijk dat we alle onderdelen gaan bemachtigen. En dan weer dit ding in elkaar gaan zetten. Want we willen gewoon zien hoe alle panelen passen, etcetera, etcetera. Met dit allemaal gezegd te hebben, staan we gewoon naast een mega dikke GLA 45 AMG. Ik vind het een veel dikkere bak dan de Ferrari. Laat zelf even weten wat jij vindt in de comments. Doe een duimpje omhoog als je dit project dik vindt. En, nieuwtje, we hebben weer een nieuw project in de werkplaats. Dus stay tuned voor dat en ik zie jullie bij de volgende aflevering. Ciao!
mentally feel like Kobe. I'm like Jokic with the rock. You physically